beste ouders en lieve kinderen. Mijn naam is Janine Bakhuis en vandaag ga ik het boek Feest voor Beer voorlezen. Geschreven door Pieter van Oudheusden met tekeningen van Danielle Roodhoofd. Zit er gezellig bij en geniet van het leuke verhaal. Beer loopt door het bos. Een bij zoemt om zijn hoofd. Bzz, bzz. Het is nog vroeg, maar de zon is al warm. Hij zingt een liedje. Trilalilalalala. Hij heeft er veel zin in. Zin in vandaag, zin in de zon, zin in iets leuks. Op een bankje zit Vos. Vos kijkt sip voor zich uit. Wat is er met jou, Vos? Heb je geen zin in vandaag? Juist wel, maar ik kan geen kant op. Ik loop met een stok. Mijn poot zit in het gips. Er is een feest bij Hert, daar wil ik zo graag heen. Maar ik zit met die poot, zo kom ik niet ver, zegt Vos. Een feest bij Hert? Beer weet nog van niets, maar hij heeft er wel zin in. Zin in een feest, een goed feest, met sap en soep, met snoep en koek. Een dans hier en een dans daar. En vooral met veel taart. Beer is een feestbeest. In zijn hoofd gaat er een lichtje aan. Hij weet al iets, een slim plan. Klim maar op mijn rug, Vos, dan breng ik jou. Ik doe het graag hoor. Kom mee, op naar het feest van Hert. Vos klimt op de rug van Beer. Ik ben toch niet te zwaar, hoop ik? Nee hoor, Vos, het gaat best. Fijn dat je zo sterk bent. Ja hè? Beer voelt zich stoer. Je bent een beer of je bent het niet. Hou je maar goed vast. En daar gaan ze, Vos en Beer. Beer bromt zijn liedje. Vos zwiept en zwaait met zijn stok. Het is mooi weer. Het bos zoemt en zingt en fluit. Ze zijn op weg naar een feest. Daar loopt nog een dier op het pad. Het is Gans. Ze zeult met een pan. Ze heeft moeite om de pan te dragen. Dag Gans, zegt Beer. Wat zit er in je pan? Vraagt Vos. Soep, hijgt Gans. Het is een pan vol soep. Soep voor het feest van Hert. Maar oef, wat is die pan zwaar. En het is nog ver naar Hert. Vos weet er wel iets op. Beer draagt jou en je pan, Gans. Dat kan toch wel, Beer? Geen dier is zo sterk als jij, zegt Vos. Kan dat? Mag ik ook op je rug, Beer? Ja hoor, klim er maar op. Beer doet stoer en daar gaan ze dan. Beer en Vos en Gans en de pan soep. Beer krijgt het een beetje warm. Zo met Vos en Gans op zijn rug en ook nog die pan soep. Hij zingt en bromt niet meer. Het zweet breekt hem uit. Lukt het nog, Beer? Zijn we niet te zwaar? Vraagt Vos. Nee, heus niet. Het gaat nog best. Geen dier is zo sterk als ik. Waar of niet? Hé, zegt Gans. Wie loopt daar voor ons uit? Haas. Haas draagt een taart. Het is een reus van een taart. Met veel slagroom en rood fruit. Ha, die haas, zegt Vos. Die taart ziet er goed uit, man. Is hij voor het feest? Haas staat stil en blaast uit. Voor het feest van Hert. Maar het is nog zo ver en het is al zo warm. Haas pakt zijn zakdoek. Hij veegt zijn kop af. Wil je hulp, Haas? Beer draagt jou en je taart. Dat kan toch wel, Beer? Geen dier is zo sterk als jij, zegt Vos.
Goed dan, zegt Beer. Beer voelt zich niet meer zo stoer. Haas klimt op de rug van Beer, met taart en al. En daar gaan ze. Beer en Vos met zijn gipspoot, Gans met haar soeppan, Haas met zijn taart, op weg naar een feest. Beer puft en hijgt. Hij heeft het nu erg warm. Hij loopt een beetje krom. Zien jullie dat, kinderen? Hij loopt niet meer recht. Hij loopt een beetje krom. Hou je het nog uit, Beer? Als we te zwaar zijn, zeg het maar hoor, zegt Vos. Het gaat wel, zegt Beer. Stoer van Beer, vind ik ook. Mee eens. Beer schokt door het bos. Tjak, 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 tjak. Hij is moe, doodmoe. Hij ziet haast niets meer. Zijn keel is kurkdroog. Zijn hoofd is leeg. Het bos is één groen waas. Kijk uit! Je trapt zo wat op Slak. Beer stopt en heeft... Nu ziet hij het ook. Slak kruipt op het pad. Ha, die Slak, ga jij soms ook naar het feest van Hert? Vraagt Vos. Ja hoor, Vos. Ik ben zelfs al een week op weg. Maar dit schiet niet op, hè? Ik heb geen pootjes, dus kom ik niet zo snel vooruit, zegt Slak. Wil je met ons mee? Slak kan er nog wel bij. Ja toch, Beer? Vraagt Vos. Beer zegt geen woord meer. Hij geeft alleen een kort knikje. Meer niet. Ook Slak kruipt op de rug van Beer. Hij weegt niet meer dan een veertje. Maar toch is dat net te veel voor Beer. Hij tilt zijn voet op. Hij puft en blaast. Hij zet nog 1 stap en pats! Boem! Beer valt op zijn snuit. Vos rolt op de grond. En Gans ook. En Haas ook. Met de pansoep en de taart. Maar waar is Slak? Vos hijst zich op aan zijn stok. Hij staat alweer rechtop. Gans klopt het stof van haar schort. Haas trekt zijn broek op. Is de taart nog heel? Vraagt Vos. Nou ja, bijna, zegt Haas. De pan is nog vol, zegt Gans. Ik verzet geen stap meer. Ik kan niet meer. Ik ben kapot, zegt Beer. Maar Beer, zegt Gans, hoe moet het nu met het feest? Te moe, kreunt Beer. Laat mij maar hier. Nee, zegt Vos ferm. Als jij niet gaat, is er voor ons niets aan. Gans kijkt naar Haas. Haas kijkt naar Vos. Vos krabt eens op zijn kop. Er is taart, somt Vos op. En er is soep. Dan is er ook feest. Een feest voor ons. Hier, op dit plekje. Knus in het bos. Goed plan, vraagt Vos. Daar is het huisje van Mol, zegt Haas. Ik vraag of hij zin heeft in een feest. Doe dat, zegt Vos. Dan maak ik vuur voor de soep. Ik zoek hout voor het vuur, zegt Gans. Haas klopt aan bij Mol. Hadi Haas, wat kan ik voor je doen, vriend? Heb jij zin in een feest, Mol? Daar, bij die eik? Met Beer en Haas en Gans en mij, zegt Vos. Slak was er ook bij, maar die is nu zoek. Er is soep en taart. Zegt Mol. Hert geeft ook een feest, maar dat is mij te ver weg. Goed, leuk, ik doe mee. Mol zet een pot thee. Hij haalt een fles sap uit de keuken.
Ook pakt hij voor elk dier een bord, een kom en een glas. En hij neemt een snoer lampjes mee. Dat lag nog in zijn schuur. Beer komt langzaam weer een beetje bij. Hij ziet de soep van gans. Hij ziet de taart en krijgt al trek. Hij ziet de lampjes in de boom. Hé, wie zit daar ook? Wat doe jij daar zo hoog, slak? Ik durf er niet uit, zegt Slak. Het is te hoog voor mij. Kom maar, zegt Beer. Vos heft zijn glas sap. Dit is ons feest, zegt hij. Ik noem het feest van Beer. Hij droeg ons op zijn rug, een heel eind, tot aan de eik. Geen dier is zo sterk als hij, geen dier is zo stoer. Daarom, hip, hip, hoera voor Beer. Hip, hip, hoera voor Beer. Ja, hip, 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 hoera voor Beer. Beer bloost ervan. Wat lief, zucht hij. Dank je wel, erg fijn. En dan wil ik nu taart. Dat was het verhaal van Feest voor Beer. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden en ervan hebben genoten. Tot de volgende keer. Dag!